Vrolijk Pasen, allemaal, allemaal. Gaan we eigen zoeken, eet maar op. Vrolijk Pasen, hè? Ik moet je niet verklappen, hè? Maar ik ben Puntje, maar ik ben verkleed als paasaas. En ik doe nu allemaal, met Pasen doe ik allemaal eieren uitdelen. Doe ik allemaal lekkere eieren uitdelen. En dat doe ik samen met mijn hulpjes, hè. Met deze paasaas. Dus Mappie. En ook met Flappie. Dat zijn een beetje mijn hulphazen. En iedereen die een ei krijgt vindt het heel leuk. Kijk, dus een kip en die vindt het heel leuk als je een ei krijgt. Moet je maar eens even... Ja, dan gaat hij helemaal dansen. Die gekke kip. Dat is leuk, hè? En is een geitje. Die gaat lied zingen. Gaat hij zingen als je ei krijgt. Klap, klap. Dat vindt hij leuk. Goed zo, geitje. Dat vindt iedereen leuk. Nou, allemaal vrolijk Pasen. Krijgen jullie van mij ook allemaal eieren, hè? Doei! En dan moet ik nog zeggen van Puntje. Like en abonneer op Puntje maar weer. Doei, vrolijk Pasen!